En daar reed het even langs de buurt van Holten en daar heb ik altijd wel veel getraind. En dat is een mooi gebied hier. Ik dacht wel, goh, ik zou hier vaker moeten gaan trainen. Kouder dan het vorige week was. Het is even een omschakeling van het weer. Ja, want hoe zwaar is veldrijden? Heel zwaar. Ja, het is, je rijdt in principe, als je het vergelijkt met de weg, een tijdrit. En je moet onder hele hoge hartslag ook nog technisch goed kunnen rijden. Het is vooral het is heel intensief. Je moet altijd uitgerusten en vooral fris, mentaal fris aan de start staan. De eerste indruk is dat het heel snel is. Er zit een zandkuil in waar we 3 keer in rijden. Op zich kun je daar wel verschil gaan maken, maar het zand, omdat het heel hard is, rijden vrij makkelijk doorheen. Het is geen mulzand, dus het is ook niet heel technisch. En voor de rest, ik had niet verwacht dat het zo snel zou zijn nog. Ik hoop dat het nog iets gaat dooien. Misschien als we een paar crossen zaterdag al hebben gereden, dat het wat meer modder wordt, maar het is heel snel. Hoe doe je zo'n verkenning? Waar let je op? De eerste paar ronden rijd ik gewoon heel rustig, even goed alles in me opnemen. En daarna een paar keer versnellen en ook een paar rondjes echt op tempo rijden. En dan als je op tempo rijdt, dan zie je vanzelf wel wat de lastige stukken zijn, wat de zwaardere stukken zijn, waar je zelf moet gaan letten. Ben je alleen tevreden met een eerste plek? Ja. Ja, ik ga alleen voor de titel. Die tweede plek heb ik al 2 keer gehad en ik ben ook al eens 3e geweest. Dus brons en zilver heb ik al. Dus die hoef ik niet nog een keer.